Jos Muller is wat sloepende wij toch de eerste 2 rondes hinnenkom. Hij zaait net volle en valt net bot op. Maar thuis in Amsterdam is er al een mooi eind op wij. Zijn houding is relaxed, maar intussen is er serieus maar zijn opdracht ondergang. Hoe liekt het? Kleer, zat er in. Helaas. Nog niet. Nog niet. Nog niet. Er moeten nog wat dingen gebeuren. Nou, best aardig 4. Ja, we liggen op schema. Wat ik al eerder eigenlijk wilde doen, is een combinatie maken van grafisch, strak en dan met details. Zoals het ijs, de schaatsen straks, die worden in detail, het landschap hier. Ja. Maar ik heb de boerderij en de wolken hier. Ik heb wel deze wolken weer exact gemaakt, zodat het aansluit. Maar om die combinatie te zoeken, de vloer niet exact, wel dat het een houten vloer is. En je moest het naar binnen halen, dus ik heb het letterlijk en figuurlijk heb ik het naar binnen gehaald. Vond je het een leuke opdracht? Ja. Nou, wel moeilijk. Het is moeilijk voor mij. Ik bedoel, ik weet van mezelf dat ik in 2 weken tijd niet iets kan schilderen wat je hier ziet. Ik bedoel, daar gaat gewoon veel meer tijd overheen. Ik schilder, ik maak een beeld, ik probeer het zo spannend mogelijk te maken. En dan vind ik het leuk dat mensen daarbij kunnen verzinnen wat ze willen. Dat ze kunnen fantaseren wat ze willen. Iedereen mag daarbij denken wat hij wil.